de dag. Waar ga je naartoe als je een cosmetische ingreep wil laten doen? En belangrijker, waar moet je overal op letten? Het is per slot van rekening je eigen lichaam waar je op dat moment wat aan wil doen. Nou, voor meer informatie ben ik vandaag te gast bij een kliniek in Lanaken. Dr. Rolly, welke behandelingen kan ik hier laten doen? Nou, hier kunnen wij alle behandelingen wat betreft de plastische cosmetische chirurgie aanbieden. Van ooglidcorrectie tot borstcorrectie, facelift, neuzencorrectie, kinaugmentatie, koudvergroting, alles. Hoe weet een patiënt of die bij de juiste kliniek zit? Allerbelangrijkste is een kritische kijken naar de website van de kliniek. Kijken wat de infrastructuur van de klinieken zijn. Wat betreft de mensen die in de kliniek werken, wat hun curriculum is, wat de opleiding van de betrokken specialisten is. Dus als we kijken naar het cv, dan spelen bevoegdheid en bekwaamheid van de chirurg een belangrijke rol. Zeker, het is heel belangrijk om te weten wie de behandeling uitvoert. Hoe zit dat met uw bekwaamheid? Na de medische studie die heb ik in Italië voltooid. Heb ik een opleiding tot algemene chirurgie gedaan in Italië. Dan ben ik naar Parijs gegaan om de vervolgende opleiding in plastische chirurgie te doen. Dan ben ik in Nederland gekomen ongeveer 18 jaar geleden, waar ik in het academisch ziekenhuis van Rotterdam en het kinderziekenhuis van Rotterdam gewerkt heb. En was in het bijzondere voor de correctie van aangeboren wijken van kinderen met schedel- en gezichtproblematiek. En dan ben ik nog 4,5 jaar in het academisch ziekenhuis van Maastricht gaan werken. Waar heb ik verder deze chirurgie ontwikkeld. En daarnaast heb ik altijd de cosmetische chirurgie gedaan. En de laatste 10 jaar ben ik veel meer betrokken met de cosmetische chirurgie. U biedt uw expertise aan niet alleen aan consumenten, maar u doet ook aan vrijwilligerswerk. Ja. Kunt u daar wat meer over vertellen? Ja, ik ben sinds een aantal jaren lid van een Amerikaanse vrijwillige organisatie, Interplast United States. En ik ben betrokken geweest in meerdere missies in ontwikkelde landen, zoals in Zuid-Amerika en in Afrika. Wat betreft de behandeling van aangeboren wijken van kindjes met hazellippen bijvoorbeeld, of brandwonden. En dat is een heel interessant werk. Die wij daar mogen doen om niet alleen mensen te helpen, maar ook ter plaatse collega en team op te leiden dat binnen enkele jaar kunnen toch zelfstandig verder werken. Maar gelukkig voert u hier ook behandelingen uit. Welke behandelingen kunt u hier uitvoeren? We bieden hier alle behandelingen die binnen de plastische esthetische chirurgie mogelijk zijn. Gebeurt dat hier allemaal in de kliniek? In deze kliniek, in deze gebouw, worden behandelingen uitgevoerd onder plaatselijke verdoving. En dat wil zeggen ooglidcorrectie, kleinneuscorrectie, lipcorrectie, oorcorrecties, labiacorrecties enzovoort. En wanneer een patiënt een behandeling onder narcose nodig heeft, dat wij uren de faciliteit van een ziekenhuis net over de grens, het Franciscus Hospitaal in Aachen. Dat wil zeggen borstcorrecties, bouwkwamcorrectie, uitgebreide facelift of uitgebreide neuscorrectie of combinatiebehandeling. Welke behandeling vindt u het leukst om te doen? Alles wat betreft de gezichtschirurgie is altijd mijn favoriete behandeling. Chloe, je hebt onlangs een kinoperatie ondergaan. Waarom heb je hiervoor gekozen? Nou, ik heb eigenlijk heel lang beugels gehad, al vanaf mijn 13e jaar ongeveer. En ja, ik dacht toch wel dat het wat zou slinken, zeg maar, dit gedeelte. En ik heb altijd weinig kin gehad. Maar ja, dat hielp dus niet. Dus uiteindelijk, na een paar jaar, heb ik toch besloten dat ik een kinimplantaat wil laten zetten. Hoe is de operatie verlopen? Eigenlijk heel snel. Het ging heel snel allemaal. Ik heb het helemaal niet echt meegekregen eigenlijk. Zo snel ging het. Is het je mee of tegengevallen? Het viel reuze mee. Ja, de prikken zijn even pijnlijk, maar daarna dan voel je niks meer. Dus het viel hartstikke mee. En want hoe lang is het geleden dat je de operatie hebt gehad? Het is inmiddels 4 weken geleden. Ben je blij met het resultaat? Ja, heel blij. Ja, het is nog niet helemaal af natuurlijk. Het is nog een beetje gezwollen. Maar ik ben nu al heel blij met het resultaat, ja.
Elisabeth, waar zijn we en wat gebeurt hier precies? Dit is de kleine operatiekamer. In deze ruimte doen we alle ingrepen onder plaatselijke verdoving. En wat is jouw functie binnen deze kliniek? Ik ben de verpleegkundige en operatieassistent binnen de kliniek die sinds 10 jaar, sinds de start. Ik zorg voor de begeleiding van de patiënten, zowel voor, tijdens als na de operatie. Kortom, de verpleegkundige zorg voor en na een ingreep, zoals dat in alle andere ziekenhuizen ook gebeurt. Maar in principe blijft natuurlijk de zorgdeur altijd voor de patiënten openstaan. Iemand die ooit bij ons geholpen is, blijft altijd welkom. Annemarieke, wat is jouw functie in de kliniek? Op de eerste plaats overlappen de functies van Elisabeth en mij elkaar een heel klein beetje. Want ik doe een stukje publiciteit. Ik neem de telefoon op. Ik ben met patiënten en hun begeleiders bezig voor en na de operaties. Hoe belangrijk is een klein team nou om die zorg aan te kunnen bieden zoals jullie het graag willen doen? Nou, wij vinden dat heel erg prettig en ook heel belangrijk, doordat mensen altijd met één van ons drieën te maken hebben. Met name met Elisabeth en met mij, want wij zijn altijd degene die aan de telefoon zitten. Kun je mensen ook helpen met de verzekering? Iedereen krijgt altijd een offerte. En als mensen iets bij een verzekering aan willen vragen, dan zijn er een aantal verzekeringen waar wij een contract mee hebben. En dan wordt dat door ons ook geregeld. Jullie hebben hier met z'n drieën in de kliniek natuurlijk een behoorlijke brok aan ervaring en expertise. Wat doen jullie om dat in stand te houden? Door heel veel met elkaar te praten, want we leren natuurlijk elke dag weer nieuwe dingen. Door ervaringen die we hebben en dingen die we lezen. En we gaan een aantal keren per jaar gaan we naar voorlichtingscursussen van fabrikanten of van nieuwe producten. Maar we gaan ook een paar keer per jaar naar congressen in binnen- en of buitenland. En daar leer je ook ongelooflijk veel nieuwe dingen, nieuwe technieken, nieuwe ervaringen. Hoe andere artsen met bepaalde problemen omgaan. En dat is heel erg leuk. Maar hoe zit het met de materialen waar jullie mee werken? Er komen veel nieuwe producten op de markt. Niet alle producten zijn even goed uitgetest. Daarom zijn wij daar heel erg voorzichtig mee. En gebruiken alleen maar materialen die al uitgebreid in diverse laboratoria uitgetest zijn, waar al rapporten over verkrijgbaar zijn. En die in principe ook door de dokter is eerst goed bestudeerd worden, want wij hebben geen zin om onze patiënten proefkonijnen te laten zijn, want daar zijn ze ons te dierbaar voor. Als je overweegt om een cosmetische ingreep te laten doen, laat je vooraf goed informeren. Vraag de cv op van de chirurg en kijk naar de bevoegdheid en bekwaamheid van deze arts. Daarnaast is het natuurlijk een emotionele keuze. Voel je je ergens prettig bij? Ik heb mijn keuze al gemaakt. U bedankt voor het kijken.